Chat, this is just a young motivational speech from Fatih Goat. Take it away. Yo guys, ik hoop jullie goed en koud het. Jullie weten als mensen wat willen afdrukken in je leven. Je understand wat jullie gaat like say, jij kijk je moet niet dit doen in je leven niet. Of het is wat jullie doen is verkeerd. Maar jullie weten is like iets recht wat jullie doen. Je understand? In plastens, zij gaat niet altijd krijgen support van allemaal. Some people gonna like you, some people gonna dislike you. Yeah. You understand? Especially die rap game ook. You understand? But some van jullie is jong, some van jullie is oud. Zoals ik al zeg, is oud voor ook. But who are you? Who cares? Als nog niet, zij zit te oud om je dromen te followen. En zij is ook niet te jong om je dromen te achieven in je leven. You understand? So all wat ik wil kan zeggen, never worry what a hair gotta say. You understand? Because, ons is hier man. En als jullie van mij support, ik support voor jullie. 100%. En ons support elkaar. En moet niet worry met mij, moet niet worry van hij te zeggen, al wat ik kan zeggen is... Zij kap niet aan. Moet niet worry wat hij te zeggen, kap niet aan, doen je ding. En kijk hoe ver zij gaan komen van je ding doen. W Fatih. W Fatih in the chat, ladies and gentlemen.